Welkom bij Iedereen kan haken. Vandaag gaan we deze onderzetten maken, een rondje met stokjes. En we beginnen heel rustig met een magische ring. En de reden dat ik deze onderzetten ga maken is omdat ik weer veel kaars had gekocht. En ik dacht, ja, dit is wel heel leuk, want ik heb heel veel van deze glazen onderzetters, maar die blijven plakken aan de kaars. En dit is ook, vind ik eigenlijk leuker, ook als aankleding. En natuurlijk voor je kopje koffie. Het is, ze zijn leuk. Je kan ze in alle kleurtjes maken. Dus het worden onderzetters of rondjes of hoe groot dat je ze maar wil hebben. En je hebt nodig haaknaald nummer 6. Een bolletje wol, gewoon een van de eurootje of zo. En een stopnaaldje. Kijk dat je straks de draadjes weg kan werken. Dus één draadje en het laatste. En een schaartje. En dan kan je beginnen. En met deze knip ik dus het draadje af, want deze is klaar. Dit is het eerste rondje haken. En ik zal het zo rustig mogelijk doen met een magische ring. En het klinkt heel ingewikkeld, maar het is gewoon mooier in het midden en ook makkelijker. Nou, dan gaan we beginnen. Je houdt je bolletje wol aan deze kant van je, tegenover je. En je legt de draad over je hand heen. Dan pak je de draad door over je vingers en ik kruis je dan. En dan draai je je hand zo dat je er twee hebt. Dan pak je je haaknaald, die steek je hier onderdoor. En dan pak je hier zo de draad op. Zie je? En dan draai je je haaknaald een beetje mee. Zodat je hier met deze draad, die moet je oppakken. Moet je een beetje meehelpen, die draad. Dus die heb je op je naald. Dan laat je eigenlijk alles al los en die trek je hem door. Door je lusje. En dan is dit je eerste lusje. En dan hou je een beetje zo die magische ring zo vast. En dan kan je er nog twee lusjes bij zetten. Want dit wordt je opzetlus. 1, 2. Dan heb je die ring nog zo een beetje in je handen. En dan ga je hier 12 stokjes in maken in totaal. En we houden even gewoon onze vingers erin. Maar deze tellen we mee als stokje. Dus dit worden 12 stokjes omslaan. Door die ring heen. Je haalt je draad op. Je haalt weer je draad op. Door twee lusjes. Je haalt je draad op door twee lusjes. Nou, dan heb je al één stokje gemaakt en deze telt mee. Dus dit zijn al twee stokjes. Dit is je draadje. Hieronder trek je straks die magische ring mee aan. Omslaan, insteken, draad ophalen, omslaan en dan haal je draad door twee. Omslaan en weer door twee. Ik doe het echt op de eenvoudige manier, zo eenvoudig mogelijk voor de beginners. Omslaan, door die ring heen, je haalt je draadje op, laat je hem hier gewoon een beetje meevieren. Omslaan, door twee en omslaan en weer door twee. En dan heb je al drie stokjes en je opzetring. Dus dat is 4. En dan gaan we door tot 12. Weer eerst omslaan, insteken, je draad ophalen. Je haalt weer je draad op door 2. En weer omslaan en door 2. Omslaan. Insteken,
draad ophalen en je haalt weer de draad op, de draad van je bolletje, door 2 en weer ophalen en weer door 2. En kijk maar gewoon mee, dan leer je het vanzelf. Veel kijken, veel doen, ook zelf doen. Ik heb nog nooit iets geleerd als ik het niet zelf deed. 2, 3, 4, 5, 6. En dit is de 7e. Ik trek een beetje aan mijn draadje, want ik vind hem erg los. Omslaan, insteken, draad ophalen, omslaan, door 2, omslaan, door 2. Dit draadje, ja, daar moet je niet bang voor zijn, dat blijft gewoon zo hangen. Omslaan, insteken, draad ophalen, door 2, omslaan, door 2. Even kijken of we er al zijn. 1, deze telt mee. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Omslaan, insteken, draad ophalen, door 2, omslaan, door 2, dus 10. En we hebben er 12 nodig. Dit is dan 11. Kijk, je kan hem zo lekker doorschuiven. En dan gaan we weer omslaan, insteken, draad ophalen, omslaan, door 2, omslaan, door 2. En dan trek je aan dit draadje en dan sluit je daarmee je magische ring. Ik zal eventjes mijn haaknaald eruit halen, zo een beetje groot. Trek je dan aan die lus en dan kan je misschien beter zien hoe ik die ring aantrek. Je houdt je duim op het eerste stokje en dan trek je aan het draadje en dan wordt die ring mooi dicht. Die kan je zo hard trekken als dat je wil, echt, dan mag je stevig aantrekken. Het draadje blijft aan deze kant zitten, dus dan hou je hem ook in aan de kant waar die blijft zitten. Dat is het mooiste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 stokjes hebben we. Nou, je doet je haaknaald weer in die lus, trek je draad aan en dan ga je de ring sluiten en dat doe je hierboven. Kijk, dit is het eerste stokje, dit is het eerste stokje, dit is dit lusje en hier de derde lus hiervan, dat is de lus. Die moet je ook dubbel pakken en dat is niet altijd even makkelijk, want die moet je moet zorgen dat je twee lusjes op je haaknaald hebt en dan pak je je draad op en dan sluit je je ring mee. Trek je nog een keer even aan je magische ring die goed dicht zit. En dan gaan we 3 omhoog, draad om de haaknaald, door het lusje, draad om de haaknaald, door het lusje, draad om de haaknaald, door het lusje. Dan heb je 3 lusjes en dit is weer je eerste stokje, dat telt mee. En nu gaan we dus in elke opening, gaan we hier dus in de eerste, de tweede, de derde, gaan we 2 stokjes zetten. Omslaan, insteken, draad ophalen, omslaan, door 2, weer draad ophalen, door 2. En dan gaan we weer omslaan en in dezezelfde opening gaan we nog een stokje zetten. Draad ophalen, door 2, draad ophalen, door 2.
Nou, weer omslaan, pakken we het volgende stokje, dus deze. Dan gaan we dus weer draad doorhalen, omslaan door 2, draad ophalen door 2, omslaan in diezelfde steek, haal je draadje op, weer een keer omslaan door 2, omslaan door 2. De volgende steek is deze, omslaan, insteken, draad ophalen. Dan heb je er 3 op je naam, maar dan weer draad op, dan doe je er 2, omslaan, draad ophalen en je sluit het stokje. En dan ga je er nog eentje doen, omslaan, insteken, draad ophalen, omslaan door 2, omslaan door 2. En zo maak je die hele toer af. Dus iedere keer omslaan, insteken, draad ophalen, omslaan door 2, omslaan door 2. En dan moet je er nog één in doen, omslaan, insteken, draad ophalen, omslaan door 2, omslaan door 2. En zo maak je deze, dit hele rondje, dit maak je zo helemaal af. Totdat je bij het einde bent. En dan zie ik je weer terug. En nu zijn we op het einde van de toer. Omslaan, insteken. Draad ophalen door 2. Draad ophalen door 2. En ja, nu kom je natuurlijk bij dit beginstukje. Je moet nog een keer omslaan. En hier moet nog één stokje in. Dus die moeten we nog afmaken. Dat er ook 2 stokjes in zitten. Omslaan door 2 en nu het begin hier zet je nog één stokje in, omslaan in het begin waar je die losse hebt, daar zet je nog één stokje in, omslaan door 2, omslaan door 2 en nu pak je hierboven die bovenste lus, die moet dubbel zijn, daar steek je door, zie je, steekt echt hier niet door deze maar door deze en je pakt je draad op en je haalt het meteen door allebei de lussen en dan ga je weer omhoog werken met 1 2 3 lossen en dan gaan we aan toer 3 beginnen en we hebben hier dus 12 stokjes gedaan, hier hebben we 2 stokjes in elk stokje gedaan. En dan gaan we 2 stokjes in een stokje en dan slaan we er 1 over. Tenminste, daar doen we dan ook een stokje op. Omslaan. Insteken. Je draad ophalen. Omslaan door 2. Omslaan door 2. En dan omslaan. En dan hier doe je dezelfde nog een stokje in. Omslaan door 2. Omslaan door 2 en nu doe je gewoon 1 stokje, omslaan 1 stokje op een stokje, omslaan door 2, omslaan door 2 en in het volgende doe je weer 2 stokjes in 1 stokje, dus toer 3 is het 2 stokjes in 1 stokje en de volgende doe je gewoon 1 stokje in een stokje. En dan weer omslaan en dan weer 2. Dus het is om en om. Op 1 stokje doe je er 2 en op ander stokje doe je er 1. En zo maak je de hele toer af. Totdat je bij het einde bent. We zijn op het einde van toer 3. Dit was dus 2 stokjes, 1 stok, gewoon stokje en weer 2 stokjes in 1 steek. En we sluiten de ring weer hier bovenaan, insteken en het draad ophalen door 2. Dat is een halve vaste. Dan gaan we naar toer 4.
3 lossen. Dan gaan we insteken, doorhalen, omhalen door 2, door 2. En dan gaan we in hetzelfde stokje weer een stokje doen. Omhalen door 2, door 2. En dan gaan we dan gaan we gewoon 1 stokje doen op de volgende. En 1 stokje ook op de volgende. En dan gaan we weer 2 stokjes in 1 stokje doen. En dan weer op 1 stokje een stokje. En dan ook weer op 1 stokje 1 stokje. En dan weer 2. Dus toer 4 is 2 stokjes en dan 1 stokje, 1 stokje en dan weer 2 stokjes in 1 stokje. En dan weer gewoon 1 stokje op 1 stokje. Dus 2 gewone stokjes en dan eentje meerdere. En dan zie ik je op het eind van toer 4 weer terug. En we zijn nu op het einde van toer 4. We hebben hier 2 in 1 stokje gedaan. Dus we doen omslaan. Hier doen we nog 1 stokje in. Omslaan door 2, omslaan door 2. En dan gaan we weer de toer sluiten hier, bovenin insteken. En je haalt je draad op en je doet hem meteen helemaal door deze eerste en door de tweede. En is geëindigd met toer 4. Dan gaan we 1, 2 en je draad ophalen 3. Dus weer je eerste stokje. En het begint al echt op een onderzetten te lijken. Goed die draad aantrekken dat je mooi, ja, dat je een mooi rondje hier krijgt. Echt die magische ring goed leer, dan daar heb je echt heel veel plezier van. Nou, dan gaan we al met de, kijk maar, het is de laatste toer. De laatste toer doen we 1 stokje. Oh wacht, ik moet wel natuurlijk goed insteken. 2 lusjes pakken, omhalen, draad ophalen door 2, door 2. Dan doen we nog een stokje in diezelfde. Door 2, omhalen door 2. Dus hier hebben we er 2 in gedaan. En dan gaan we gewoon 3 gewone stokjes maken op elk stokje. Dus eentje, 2, 3. En op de volgende maken we er weer 2 in. Hier gaan weer 2 stokjes. En dan doen we weer gewone. Hier weer 3 stokjes, gewone stokjes op elk stokje. Dus 3 stokjes en dan ga je weer meerdere met 2 stokjes op 1 stokje. En dan zie ik je bij het einde van toer 5 weer terug. En we zijn aangekomen op het einde van toer 5. Dat was 3 gewone stokjes en een 2 stokjes in de vierde, zeg maar, dus 3 te dubbel. Nu weer omslaan, nog 1 stokje, omslaan, nog 1 stokje en we sluiten de ring weer hierboven, insteken, doorhalen door 2. Kijk, en dan haal je draad helemaal door. Je knipt hem af. Altijd lekkere lange draden gebruiken. En je hebt je onderzetten klaar. We zullen hem gaan afhechten hier, deze in het midden. Dus het draadje, je hebt je naald. En je pakt een lusje op. En dan haal je draad erdoor.
Dan draai je je werk weer en dan pak je nog een paar lusjes op. Dan draai je weer je werk. Dan pak je weer een paar lusjes op. En dan ga je hier dus weer terug uit en dan ga je dus hier één lusje weer overslaan, want anders zou je hem uit gaan halen. En dan haal je hem weer terug uit. Een stukje. En dan doe je het nog een keer. Hier weer doorheen. En voor deze afwerking, ja, hier pak ik dan even kijken waar je zit. Je steekt je haaknaald door twee lusjes en dan pak je je draadje op. Dan haal je hem door en dan steek je weer van deze kant weer je haaknaald erdoor. En dan pak je weer je draadje op. En dan haal je weer door deze lus je haaknaald en dan pak je zo weer je draadje op. En dan weer naar de volgende. En dan weer de volgende. Zo, en dan kan je hem afknippen. En zo heb je mooie onderzetters. Dank je voor het kijken naar Iedereen kan haken. Ik hoop dat je je duimpje omhoog doet om ja, positieve reactie. Dat vind ik altijd fijn. Vindt iedereen fijn, maar ik vind het ook fijn. En ja, als je wil abonneren, hier onder mijn foto, daarop klikken. Daar kan je abonneren en dan kan jij dit ook. En bedankt voor het kijken. Tot de volgende video.